De ziel van Museum het Fiskershuske stiet tentoonsteld in het Het van Moddergat. Fotograaf Henk van der Linden hield de eer om alle vrijwilligers en meewerkers vast te lezen op gevoelige plaat. Dat is toch wel een trots gevoel van dat hebben we toch maar weer voor elkaar gebokst. Hoe ben je erop gaan? Na overleg met Hans, de voormalig directeur, ik kon een expositie krijgen in het museum. En toen eigenlijk heb ik gezegd van ja, maar ik vind het wel leuk als ik alle medewerkers en vrijwilligers op de foto kan zetten. Elke vrijwilliger en medewerker heb ik gevraagd om een plek of een voorwerp te zoeken wat een verbond met het museum. Zo kwam de expositie te staan voor de meewerkers echt een tegen bijzonder project. Nou, eerlijk te werden, je bent een grutskop. Sommigen zijn het begin, want door ik kan die meesten niet hingen. Hè? Het zijn vrijwilligers, het zijn meewerkers, maar je werd ook waardeerd in wat je hier doet. En dat is het mooiste. En elke een die had zijn eigen verhaal. Van der Linden hier hem zelfs ook nog een paar uitdagingsopleiding. Naast dat hij weinig portretten maakt, wie een direct wat technische uitdagings. Ik wil alles met één en dezelfde lens doen, in zwart-wit en met bestaand licht. Bijzonder aan de tentoonstelling is dat jerdere directeur Hans Groeneweg, die in april Hommels verstoor, een wichtig plak innaam had in het museum. Het is en blijft een collega. Hè? En hoe wollig het er net meer is, hij blijft wel in onze gedachten. Samen is het ook bezien. Die hadden het heel veel werk verzet, ook voor het museum. En omdat er hier hing het, nou dat wil ik zeggen van, hier werd nog steeds uur beluisterd in het museum. We gaan het ook nog dagelijks over hem. Het is soms wel eens, kijk, nou, als komt Hans naar binnen, sowieso, de doorgaat hier, dan denk je van, oh, hier kan Hans binnen. Het is net zo, maar hier er wel bij.